Goedendag. Viel flink wat regen vandaag en lang was het ook bewolkt. Uiteindelijk vanmiddag ook wel af en toe wat opklaringen en dan komen de regenbogen ook weer tevoorschijn. Mooi voorbeeld van zo'n regenboog midden op de dag, dan is hij wat lager. Ja, veel neerslag, maar lang niet overal hoor. Grote verschillen in het land. In het noorden van het land viel nauwelijks regen, terwijl we juist in het midden van het land flink wat neerslag zien. Boven de 20 mm, lokaal zelfs boven de 30 mm. En meer naar het zuiden, daar was het dan ook weer droger. En dat kwam omdat eigenlijk die buien constant krulden over het midden van het land. Daar dus de meeste regen. Maar die neerslag is wel aan het verdwijnen. En vanavond en vannacht, dan blijft het al op de meeste plaatsen droog. Misschien dat er in het zuidoosten nog wat neerslag gaat vallen. En dan komen we in rustiger vaarwater terecht. Want een hoge drukgebied gaat opbouwen. Dat hoge drukgebied dat ligt boven Rusland. En de uitloper daarvan die komt helemaal via Polen, Duitsland, richting de Benelux en Frankrijk. En het hoge drukgebied zorgt ervoor dat storingen op afstand worden gehouden. Bijvoorbeeld de storing die we boven Groot-Brittannië en de Oceaan zien. Betekent morgen een droge dag en ook zonnige periode. Hoewel er wel kans is op mist in de ochtend. En misschien dat die mist hier en daar ook nog wel hardnekkig is. Eerste kaart voor vanavond. Het koelt dan af naar zo'n 8 tot 9 graden in het binnenland. Aan zee is het ietsje zachter, rond de 14 graden, geen grote verschil hoor. En er staat nog steeds een matige wind uit het westen of noordwesten. Vannacht kan met name in het noorden en oosten mist ontstaan. En morgenochtend begint het waarschijnlijk ook grijs daar. En kan het best even duren voordat daar een beetje de zon gaat doorbreken. Elders komt de zon er eerder bij. En in de middag kan dan de temperatuur oplopen naar een graad of 16. De wind die is overwegend zwak uit oostelijke richtingen. En de dagen erna houden we dat rustige weer. Vrijdag en in het weekeinde is dat zeker het geval. En kan er ook flink wat zon zijn, maar nog steeds in de ochtend wel die mistkansen. En als we dan nog even verder kijken, dan zien we zondag geleidelijk alweer wat meer bewolking komen. En dat komt omdat de wind naar het noordwesten gaat draaien. En ook maandag en dinsdag, dan hebben we te maken met die noordwestenwind. En met die noordwestenwind wordt vochtige lucht aangevoerd, dat betekent meer wolkenvelden en kunnen er ook weer diverse buien gevallen. En wat verder opvalt is de temperatuur, die gaat flink omlaag. Nog een fijne dag.